Oh, Nala is zo klein. Ze is echt een kleintje. Ik hou wel van gezelligheid. Ja, ik hou ervan als het gezellig is. Ik hou van gezelligheid. Die jongen vind ik een echte knappert. Hallo allemaal, Dutchies to be. Vandaag gaan we weer kijken naar afleidingen. En afleidingen zijn woorden die zijn gemaakt, dus zijn afgeleid van andere woorden. En vandaag kijken we naar zelfstandige naamwoorden die zijn gemaakt op basis van bijvoeglijke naamwoorden. In een eerdere video heb ik jullie al laten zien dat je ook zelfstandige naamwoorden kan maken van werkwoorden. Ja, dus deze video hoort hier ook een beetje bij. En natuurlijk hoort die ook bij de Dutch for Higher Intermediates cursus, namelijk bij les 4. Dus als je meer wilt leren en meer wilt oefenen met dit soort woordjes, check dan de link in de beschrijving. En dan kun je dus naar die cursus gaan en daar nog veel meer oefenen en veel meer leren. Nou, laten we eerst kijken naar wat voorbeelden. Wat doe je toch weer dom? Je bent echt een dommerd. Of je bent echt een dombo of domkop. Ja, dus van het bijvoeglijk naamwoord dom kun je dommerd maken. Of domkop of dombo. Om dan te verwijzen naar een persoon. Met dom kun je ook bijvoorbeeld zeggen. Nou, dat je nu in de problemen zit. Dat heeft met je eigen domheid te maken. Ja, dus je hebt zo dom gedaan. Dan is het een bijvoeglijk naamwoord. En je kan dan ook zeggen, dit heeft met jouw domheid te maken. Dan is het een zelfstandig naamwoord gevormd op dom plus heid. Ja, dus in deze video gaan we kijken naar hoe dit soort woordjes gevormd kunnen worden. Wat ik alvast wil zeggen voordat we hier naar gaan kijken, is dat je niet nu dit als een soort regels uit je hoofd hoeft te leren. Nee, het is meer om jullie te laten zien dat er dus relaties bestaan tussen bijvoeglijke naamwoorden en zelfstandige naamwoorden. En vervolgens kun je deze woorden in zijn geheel leren en daarmee dan ook oefenen. En dat kan dus ook in de Dutch for Higher Intermediates cursus. Maar deze video is dus niet bedoeld om te zeggen, dit zijn de regels en ga die nu toepassen elke dag in je dagelijkse leven. Nou, laten we direct beginnen met categorie 1. Dit zijn de zelfstandige naamwoorden die zijn afgeleid van bijvoeglijke naamwoorden die verwijzen naar personen. Nou, we zagen in de vorige video dat dat ook kan van werkwoorden. Dan kun je vaak er of aar toevoegen. En dan hadden we vaak ook vrouwelijke varianten. Dus bijvoorbeeld van het werkwoord leren kon je het zelfstandig naamwoord leraar maken voor een man. En voor vrouwen was er dan lerares. En zo hebben we ook een kapper. Dat is een mannelijke variant of de onzijdige variant. En kapster. Dat is van het werkwoord kappen. Dat betekent eigenlijk het haar knippen. Nu, vandaag gaan we kijken naar zelfstandige naamwoorden, waarvan er geen specifieke varianten zijn voor mannen of vrouwen. Ze zijn gewoon allemaal voor iedereen inzetbaar. We zagen net al bijvoorbeeld de dommerd. En dat is dan dus iemand die dom is. Nou zijn er nog veel andere zelfstandige naamwoorden die eindigen op ert, die ook naar mensen verwijzen. Bijvoorbeeld een knappert. Dat is iemand die knap is. En knap kan betekenen qua uiterlijk dat je mooi bent. Of dat je heel slim bent. Slim is intelligent. Niet dun. Intelligent. Dus die jongen vind ik een echte knappert. Dan hebben we ook het woord lieverd. Dat is iemand die heel lief is en vaak gebruik je dit voor jouw partner of voor iemand die je lief vindt, zoals een goede vriend of je moeder of zo. Wat ben je toch lief? Je bent echt zo'n lieverd. Lieverd, gaan we nou nog? Ja, en het laatste voorbeeld voor nou is een bangerd.
dat is iemand die bang is. Dus als je niet veel durft te doen en je bent bang, dan ben je een bangerd. Voor sommige van dit soort woorden bestaan 2 of meer vormen. Bijvoorbeeld voor bangerd kun je ook zeggen bangerik. Je bent een bangerik. En zo zijn er nog meer zelfstandige naamwoorden die eindigen op erik, die op basis van een bijvoeglijk naamwoord zijn gemaakt. Bijvoorbeeld slimmerik. Ja? Dus dat is iemand die slim is, die intelligent is. Dan ben je een echte slimmerik. En daarvan kun je ook zeggen slimmerd. Je bent een slimmerd of een slimmerik. Of iemand die slecht is, een slecht persoon, dan ben je een slechterik. Ja, dus als iedereen denkt dat ik iets slechts heb gedaan, dan denken ze dat ik een slechterik ben. Maar ik heb niks gedaan. En als laatste zijn er ook een aantal die eindigen op aard. Bijvoorbeeld, als je heel laf bent, dan ben je een lafaard. Dat is iemand die niet moedig is. Of een rijkaard. Dat is iemand die rijk is, dus veel geld heeft. En al deze zelfstandige naamwoorden op urt, aard en urik, die krijgen allemaal de. Want bijna altijd krijgen personen de. Behalve het meisje, het kind, het wijf, het afdelingshoofd. Maar goed. De tweede categorie is dat je verwijst naar iets conceptueels met heid. Dus het is niet echt tastbaar, het is niet echt een ding. We gaan kijken naar voorbeelden, dan begrijp je het beter, denk ik. Maar van veel bijvoeglijke naamwoorden kun je een zelfstandig naamwoord maken dat dan verwijst naar het concept daarvan. We zagen net al het voorbeeld met dom en domheid. Ja, de domheid. En dan nog een paar andere voorbeelden. De schoonheid. Dat is iemand die schoon is of iets wat schoon is. En dat betekent dan niet schoon in de zin van dat het niet vies is, dus clean. Nee, schoon kan ook betekenen mooi. Ja, dus eigenlijk iets wat mooi is of iemand die mooi is. Dus bijvoorbeeld, wie vind jij een echte schoonheid? Is dat een bepaald model of jouw vriendin? Want vaak verwijst schoonheid wel naar een vrouw, niet zo snel naar een man. Maar je kan ook zeggen de schoonheid van het leven. Dus the beauty of life. Dus eigenlijk als je een zelfstandig naamwoord wilt maken van mooi, dan zeg je niet mooiheid, maar schoonheid. Omdat schoon dus ook een synoniem is voor mooi. Nou, een heel belangrijke. De gezelligheid. Dat is iets wat gezellig is. Als je samen bent met mensen bijvoorbeeld. En als er dan een prettige atmosfeer hangt. Ik hou wel van gezelligheid. Ja, ik hou ervan als het gezellig is. Dan is het een bijvoeglijk naamwoord. Ik hou van gezelligheid. En de meeste Nederlanders houden van gezelligheid. Nou, dan de vrijheid. Dat is het vrij zijn. Ik vind het belangrijk om vrij te kunnen zijn. Dus ik vind mijn vrijheid heel belangrijk. Dan de oudheid. Is dat iets wat oud is? Nee, de oudheid verwijst naar het verre, verre verleden. Ja, deze radio, die stamt nog uit de oudheid. Ja, die is zo oud, die stamt uit het verre verleden. Die stamt nog uit de oudheid. En Socrates was bijvoorbeeld een filosoof in de klassieke oudheid. Ja, dus je ziet, dit zijn conceptuele dingen. Ze zijn niet tastbaar. Tasten betekent aanraken, to touch. Het is niet tastbaar. Deze krijgen ook allemaal het lidwoord de. En als je er een meervoud van maakt, dan verandert heid in heden. Dus schoonheden, vrijheden, oudheden. Categorie 3, daarin zien we ook zelfstandig naamwoorden die verwijzen naar conceptuele dingen. Die eindigen op te. Bijvoorbeeld van leeg kun je leegte maken. Iets wat leeg is.
Bijvoorbeeld, mijn hart is zo leeg. Het is één grote leegte. Van sterk kun je sterkte maken. Bijvoorbeeld, hou jij van sterke koffie? Ja, dan is het een bijvoeglijk naamwoord. Wat vind je van de sterkte van deze koffie? De sterkte. En dan van warm kun je warmte maken. Wauw, wat is het warm hier. Ik hou niet van zulke hele erge warmte. En het laatste voorbeeld, vroeg en vroegte. Wauw, wat is het vroeg. Waar gaan we in deze vroegte heen? Nou, dus sommige zelfstandige naamwoorden die naar concepten verwijzen eindigen op heid. Anderen eindigen op te. Er zijn een aantal van dit soort zelfstandige naamwoorden die allebei de vormen hebben. Bijvoorbeeld leegte en leegheid komt allebei voor. Nou, ik heb niet uitgezocht wanneer je heid toevoegt en wanneer je te toevoegt, want het boeit ook niet echt heel erg. Je gaat deze woorden uiteindelijk in zijn geheel leren. In elk geval wilde ik laten zien dat deze categorieën dus allebei bestaan. De laatste categorie, dat zijn diminutieven met je of tje. Ja, die kun je achter een bijvoeglijk naamwoord zetten en dan ook een zelfstandig naamwoord maken. En dan verwijs je naar iets of iemand of een dier of zo. Bijvoorbeeld, Nala is zo klein. Ze is echt een kleintje. Ja, dus Nala is klein. Zij is een kleintje. Van zoet kun je zoetje maken. Dus bijvoorbeeld, hou jij van zoete thee? Wil je dan suiker in je thee? Of wil je een zoetje? Van lekker kun je lekkertje maken. En dan verwijs je meestal naar een persoon die je lekker vindt. Dus ik vind die man best wel lekker. Wat een lekkertje. En het laatste voorbeeld, nieuw en nieuwtje. Heb je nog nieuwe dingen meegemaakt? Heb je nog nieuwtjes? Ja, en omdat deze allemaal eindigen op je of tje, krijgen ze dus het lidwoord het in het enkelvoud. Ja, dan zijn er nog overige vormen die niet in deze 4 categorieën passen. Bijvoorbeeld armoede, dat is arm als je geen geld hebt. En armoede is poverty. Blijdschap, blij is als je happy bent, cheerful. En de blijdschap, de cheerfulness. En rijkdom bijvoorbeeld, dat is als je veel geld hebt, als je rijk bent. Nou, dit soort uitzonderingen komen dus ook voor. Je hebt ook bijvoorbeeld een aantal zelfstandige naamwoorden die precies dezelfde vorm hebben als het bijvoeglijke naamwoord. Bijvoorbeeld het zout of de fout. Nou ja, in elk geval in de Dutch for Higher Intermediate Scores heb ik dus belangrijke zelfstandige naamwoorden opgenomen waarmee je kunt oefenen in de oefeningen of op Quizlet met de flashcards. Ja, want voor nu ga ik het afsluiten. Ik heb natuurlijk wel nog een klein beetje huiswerk voor jullie voor hier. Ik heb 3 zinnen en jullie mogen het zelfstandige naamwoord maken met heid of te of ert of aard. Ja, van het bijvoeglijke naamwoord. En zet deze dan als huiswerk in de reacties. En je kan daarna kijken in de beschrijving naar de juiste antwoorden. Die heb ik daar ook ingezet. Nou, zin 1. Als je je boos voelt, wat doe je dan met je streepje? Zin 2. Wat ben jij toch leuk? Wat een streepje ben jij toch? En nummer 3. Hoe zwaar is die tafel? Wat is de streepje? Nou, lieve Dutchies to be, dank je wel weer voor het kijken. En als je nog meer Nederlands met mij wilt leren en je was nog niet geabonneerd op dit kanaal, dan kun je dat nu doen. Als je deze video leuk vond en je wilt mij een beetje helpen om hier te groeien op YouTube, geef deze dan alsjeblieft een like. Schrijf iets in de reacties. Deel het met andere mensen die Nederlands leren. En verder wens ik jullie allemaal weer een heel mooie dag. Tot heel snel in de volgende video. Doei!